Ik ga de machine even op, ja? Ja, Gosse, helemaal goed. Gosse Veenmaf, jouw restaurant hier, is elke dag nog bezig met werk of is het toch meer zijn hobby? Hier eens zien. Mooi vat, mijn ding! Die meneer, waar gaat hij straks heen? Die gaat naar de werkplaats. Deze had een servicebeurt nodig. Ja? En deze is een nieuwe machine. Na 50 uur met een servicebeurt gaan. En dan gaat het naar de werkplaats in Dokkum. En voor waar doe je hem dit elke dag dan nog? Ja, hobby. Hobby. En misschien wel makkelijk van mijn zoon. En wat kom je hem zulke dagen, komen jou zulke dagen stien? Ja, van alles. Ik ben vorige week ben ik naar IJmuiden geweest. Met een kerkermachine. En nu ben ik dit op helgen. Morgen mag ik weer wat oors. Dan mag ik even een klant thuis brengen. Ja, ik ben van alles. En die is nou inladen, die is straks Ja. inladen. Waar gaan we straks heen? Nou, een bak koffie. Ja, dankjewel. Nou, staat tussendoor even een bakje koffie. De bakje komt er straks om. Jo, mij is er altijd een feestje van. Ja, dat niks aan. Dat moet een beetje leuk blijven, dat Ja. een beetje gezellig blijven. En dat vind ik dus persoonlijk wel mooi. Dus, En dan nog even hoe jouw uitspraken. nou, ik ben ooit een keer op stap geweest met een klant. En toen ben we alweer thuis. En toen ging ik handelen. En toen zei die man, nou hebben we het minder honderds thuis. En nou, dat heeft mij Ja. altijd bijblijven. Je mag net minder huis thuis. Dus nu ben ik altijd, als ik op paard ben, mijn klant of mijn En wat betekent dat? Net Nou, minder gas thuis. Nou, thuis krijg je koffie, krijg je eten, krijg je van alles. Maar als je dus heen werkt en je gaat net even omsteken of je eten net even, dan heb je toch minder als thuis. Hè? Ja, snap je? Daar zou ik het niet over leven. En nou, ja, dat denk ik niet. Dat is ja, plezier. Nou, ja, dat klinkt. ja, Dan nemen we een slokje voor een koffie. ja. Nou, die is te heet. Denk ik.